Goedemorgen, het is vrijdagochtend. Laatste dag school van deze week, dus daar ben ik heel blij om. Ik ben aan het weekend toe, zelf volgens mij ook. Die is ook nog even aan het eten en dan kunnen we gaan. En hey, kom even koekloeren. Ga even eten, mop, want dan kunnen we naar school. Ik wil niet eten, mama. Nee, maar je moet toch echt even eten. En dan ga ik even langs fysio boodschappen doen en dan weer naar huis. Zo, naar de fysio geweest en ik voel me zo geboren. Ik kan weer bewegen. Dus dat is super fijn. Even snel mijn boodschappen doen nu. En dan naar huis. Ik hoop dat jullie me trouwens goed horen, want de blower staat aan. Ik heb hem wel iets zachter gezet. Maar het is zo vochtig weer dat de ruit zo erg beslaat anders. En ik vind het wel fijn als ik wat kan zien als ik auto rijd. En als ik zo thuis ben, heb ik echt nog heel kort. En dan mag ik alweer naar de overblijf. Dus even opschieten. Zo, ik ben weer thuis, maar haar nog steeds niet gedaan. Daar heb ik vanochtend geen tijd voor. En nu pas thuis. Ik heb boodschap gedaan. Zal het even laten zien. Ik heb yoghurt. En daar heb ik er nog een van. Jij kan altijd kijken als ik boodschap aan het doen ben, hè. Verder ben je een beetje camera-schuw. Gelijk weer weg. Kaas. Dit is geraspte kaas. Romanesco. Al wordt hier thuis meestal space kool genoemd. Ik heb Crucy. Dat zit lekker om. Nog meer kaas, maar dan in plakken. Brood. Feta. Salami. Kipstukjes. Ham. Dat gaat hier altijd hard. Schnitzels. Wel om zelf te paneren, want dat vind ik veel lekkerder. Ananas. En heel veel dingen zijn omdat we morgen pizza zelf gaan maken. Zo, ik heb Sarah uit school gehad. Even de muziek zacht, anders horen jullie me niet. En ik heb mijn haar nog steeds niet gedaan. Ik heb alleen maar rennen en vliegen en ik heb niks af volgens mij wat ik af wilde hebben vandaag. Maar goed. Even zwemles en dan hebben we weekend. Heb je er zin in? Maar we hebben toch ook maandag weekend? Nee, maandag heb je geen weekend. Dan mag je gewoon weer naar school. Zaterdag en zondag heb je weekend. En vanavond hoort dan ook bij het weekend. Ik wil dat ik een zusje heb. Oh, gaan we dat nu? Ja, maar schat, dat krijg je niet zomaar, hè? Stel nou dat we voor een baby zouden gaan en ik krijg een jongen. Dan vind ik het ook lief als je een hele mooie naam vindt. Oh, toch wel. Toch wel. Dat is in ieder geval wat anders dan dat je de vorige keer zei. Vorige keren. Wat zei je toen elke keer? Ik vind jongens niet leuk. Nee, en wat moest ik dan doen als je een broertje kreeg? Gewoon aan iemand aan het rijden. Ik ga hem geven. Gek kind. Goedenavond, het is echt al heel laat en ik heb hier een klein meisje, want die werd net gillend wakker van de oorpijn. Dus die heeft nu paracetamol gekregen. Maar als ze nu nog ligt, dan doet het heel erg pijn. Dus normaal mag ze nooit naar beneden, want als we dat gaan doen is het hek van de dam. Maar voor nu even zitten bij mama op de bank, hè. En ze wilde overigens zelf heel graag vloggen. Voordat ik van iemand commentaar daarover krijg. Wilde je het zelf ook nog vertellen nu? Vertel maar. Had je zo'n pijn? Ja. Ja. Maar je blijft een echte vlogger, hè? Ja. Ja. Dus Nog steeds al. Ja, daar had je zo'n pijn. Ja. Ja, en daarom heb je een beetje neusspray gekregen. En we hebben allebei knuffels. Ja, we hebben heel veel knuffels. Want ik moest ook wel knuffelen. Want die kon dan mij troosten omdat Sarah pijn heeft. Ik vind je zo schattig. Ik vind het niet leuk dat je ouwe hebt. Maar je bent wel altijd super schattig als je ouwe hebt.
Nee, je vindt jezelf niet meer schattig. Ik vind jou mega schattig. Maar ik vind het wel heel zielig voor jou. Dat doet super zeer. Ja. Nou ja, de paracetamol gaat zo inwerken. En dan gaan wij even lekker samen naar bed. Dan kom je dan lekker bij mij liggen, hè? Ja. Dan komt het helemaal goed. Goedemorgen. Nou ja, goedemorgen. We hebben eigenlijk niet geslapen. En Sarah die heeft heel veel pijn. Maar die wilde zelf graag weer vloggen. En ze moet nu van de dokter. Xylamentotoline. En oordruppels. En paracetamol. En ze heeft heel veel pijn. Maar ze wilde het graag vertellen. In ieder geval dat ik het ging vertellen. En we hebben een lekker fruitsalade. Ja. Het is hier de hele zieke boeg voor jou, hè. Maar je voelt je nu wel beter. Met de pijnstilling. Ja. Dus we gaan even lekker gezond eten, hè. Ja. En toen zat ik alleen met mijn pizzamarker kon te gaan. Die is nog aan het klussen in de slaapkamer. Ik heb zelf gemaakt pizza. Marco ook. Die van Sarah die heb ik even apart gezet. Oh, daar komt hij eigenlijk niet helemaal alleen. Ben je wakker, Moppie? Ja. Oh, ik zit net te vertellen dat je zelf was gaan slapen. Of ik weet niet eens of ik het al gezegd had. Goeie. Bijna avond. Oh, het is zo ziek, Noel. Het is echt zo zielig. Goedenavond, ik ben zo moe. Sarah is net ook nog beneden geweest. Want ze had nog heel erg oorpijn. En die heb ik net weer op bed gelegd. En ik heb echt letterlijk nog net geen 2 uur geslapen in de afgelopen bijna 40 uur. Dus ik ben kapot. Ik heb nu even een theetje gezet. En ik heb nog... Ik had honger. Dus... Ik heb tarwebiscuits. Ik denk dan snoep ik wel, maar toch iets gezonder. Beter dan een zak chips pakken of zo. En dan ga ik lekker betijds naar bed. En hopelijk een beetje slapen vanavond. En vandaag voel ik me al wat beter, maar mijn oor doet nog steeds heel erg zeer. Goedemorgen, al wat zieke uit. Het is zondagochtend en ik ben echt heel erg moe. Ik heb vannacht misschien 2-3 uurtjes geslapen. Dus ik ben kapot. Zij gaat gelukkig wel iets beter, vannacht nog niet. Dus vandaar ook het weinig slaap. Ik heb ook echt gewoon geen zin om op te maken. Ik heb gewoon een simpele trui aangedaan, een simpele broek. Het heeft ook niet echt veel zin om mijn outfit te laten zien. Want het is gewoon basic. En lekker make-up vrij. Het is ook wel lekker hoor, even mijn huid laten bijkomen. Het gaat wel beter. Die plekjes zijn aan het genezen. Maar ik krijg niet heel veel nieuwe plekjes meer. Dus dat is daar zijn we heel blij mee. Oh, en we gaan even kijken bij de helden van de keuken. Of we de laatste nummertjes erbij kunnen vinden. Ik kan die camera helaas niet echt hoger zetten. Zullen we even kijken op de lijst welke het nou ook weer waren? 11 en 38. Zit hij erin? Een? Nog niet. En het is de laatste week, dus het wordt heel spannend. Gaan we het later weer proberen? Jammer, hè? Goedenavond. Sarah ligt op bed. Ik ben ook echt heel erg moe van de afgelopen dagen. Dus ik ga ook lekker slapen. Vergeet je niet te abonneren. Duimpjes omhoog vinden we heel erg leuk. En dan zien we jullie de volgende vlog. Doei. En nu hebben we deze hele bak met snoep. En Sarah heeft het idee dat we die helemaal leeg gaan eten. Ik denk als we dat gaan doen.